al mijn tracks zijn eigenlijk af. Oké. Okay. Het is nu alleen nog wacht op Yo Silvio's verse. Ja. Dus ik, bij die verklap ik al dat, dat hij erop staat. Dat hij er sowieso op staat. En we hebben weer een topper in de studio staan. Het is niemand minder dan Ashafa. We zijn er, man. Gezellig. Ik vind het ontzettend tof dat je er bent. Ja, toch. We zien je natuurlijk overal. We zien je op Insta ook veel. Maar ik ben toch een klein beetje teleurgesteld. Wat dan? Ja, waarom zit je niet in Trina? Deze man komt aan in Trina. Ja, ik wil een beetje andere stijl laten. Ik ben helemaal zat. Ja, waarom ben je zat? Vanwege het weer? Of, Ook, het is warm, maar ik dacht... Ik trek hem te vaak aan. Even rustig. Heel eerlijk, stinkt hij? Nee. Echt niet? Echt niet. En als hij stinkt, dan breng ik hem direct naar mijn moeder. Was hem niet. Je was hem zelf niet? Nee. Ik weet niet hoe dat moet. Nee? Nee, echt niet. Maar woon je nog thuis dan? Of? Ja, ik woon nog thuis. Oh, dat is wel fijn. Ik ook. Ja? Dat is wel lekker. Oké, maar op een schaal van 1 tot 10, hoeveel zweet heb je nu onder je opgezond? Ik denk op een 5, of een 4-5. Oh, dat valt nog mee. Maar ben je fresh? Of? Ik voel me niet echt fresh, eerlijk gezegd. Nee? Ik vind het vast benauwd. Ja, het is wel warm, ook hier ook, hè? Ja, hier helemaal. Buiten is het al erg, maar we doen het gewoon. Geen probleem. En tijdens festivals is het altijd eigenlijk wel moeilijk om super fresh te zijn. Ja, klopt. Jij geeft ook aan op een schaal van 1 tot 10, ja. Op een 5 zit je nu. Ja. Wat probeer je dan toch te doen om fresh te blijven? Veel drinken, denk ik. Lekker koude drank. Red Bull. Ja, ik wilde wel zeggen, wat voor drank? Ik drink niet. Het is natuurlijk de next best, de Funix next best die we tegenover ons hebben staan. Het is wel een prijs, toch? Ja, zeker wel een prijs. Zeker, ik was echt blij, man. Ik was super trots op mezelf, ik zeg je eerlijk. Ik kan me heel goed voorstellen. Natuurlijk, het is een prijs waar mensen op moeten stemmen. Hè. Het is een publieksprijs. Ja, ik zei het net al tegen je, als er iemand loyal fans heeft, dan zijn die bij jou te vinden. Dan zijn die bij Ashafa, toch? Ja. Maar hoe zorg jij ervoor dat ze ook zo loyal blijven? Want volgens mij ben je ook echt wel heel erg commitment of zo. Ik weet niet, ik heb gewoon iets opgebouwd met ze, snap je? Het is gewoon opbouwen 2 jaar lang. Acties houden, goed zijn met je fans, snap je? Vaak reageren op ze. En dan zorg je voor een team achter je, snap je? Ja. En ik ga het alleen maar nog meer uitbouwen. Moet naar de miljoen gaan. Ja, sowieso. Vorige keer zei je trouwens dat je bezig was, of tenminste, je had een aanbod gekregen voor dat vinkje op je, achter je naam, toch? En geen official meer achter je. Is daar nog een status update van? Of, want je kon een aantal euro's betalen en dan zou dat gefixt worden. Maar... Ja, Matthijs heet die jongen. Kom maar aan, Matthijs. Ik ga het regelen. Binnenkort een official weg en een vinkje erbij. Ja, een vinkje erbij. Nee, maar en om je fans gelukkig te maken en te houden, moet je natuurlijk ook af en toe iets leuks vertellen. Klopt. En we weten dat jij binnenkort met een heel tof project gaat komen. En we willen er eigenlijk wel wat meer van weten. Dat kan ik begrijpen. Zegt hij met een glimlach. Ja. Vertel het ons. Wat wil je kwijt? Wat kan je kwijt? We zijn nu bezig om die tape af te ronden. Ja? Al mijn tracks zijn eigenlijk af. Oké. Het is nu alleen nog wacht op Yo Silvio's verse. Ja? Dus bij die verklap ik al dat hij erop zit. Dat hij er sowieso op staat? Goeie dingen. Voor de rest verklap ik nog niks, maar ik kan je wel zeggen dat er meerdere artiesten erop zitten. Oké. En dus sowieso ook met Yo Silvio. Sowieso. Natuurlijk jouw vader, mentor in de game sowieso. Zeker. Maar je gaat met hem sowieso een track. Ja. Gekke track? Ja, die gaat viraal gaan. Ja, gaat die? Dat is hem? Dat is hem? Ja, dat is hem. Nice. Ashafa met... Ik wil meer vragen, maar volgens mij ga je niks vertellen. Ja. Nee. Ga maar sowieso. Ik heb wel de laatste preview van de track al op Instagram gegooid. Die is al best hard gegaan. Dus als je een beetje hebt opgelet, dan weet je misschien wel om welke track het gaat. Oké. Dope. Die zitten er sowieso aan te komen op je nieuwe album. Heel klopt. Dope. Heel klopt. Tof. Nou, tot die tijd gaan we Panamera nog lekker draaien. Nu ook van Funix. Dankjewel dat je hier wilde zijn. Geen probleem. Love. The sound of...